Vandaag is een conferentie over buurtalen en internationalisering in de provincie Limburg. Waarbij niet alleen het onderwijs, maar ook het bedrijfsleven en overheden elkaar treffen. Om te kijken hoe wij een programma kunnen entameren om buurtalen meer te stimuleren bij leerlingen, studenten. Voor die ook de euregionale gedachtegang bij te brengen. Dat het niet gaat alleen om talen, maar het gaat ook over cultuur, het gaat over recreëren. Het gaat ook in feite over hoe ga je met je buren om. Ik verwacht dat de partijen in ieder geval hun toezeggingen nakomen. En dat ze daar ook op aangesproken worden in de loop van het lopende project. Onze arbeidsmarkt houdt niet op bij de grenzen. Die gaat daar ver overheen. En Nederland raakt langzaam een beetje vol met alle vacatures, dus we zullen naar buiten moeten. Nou, ik verwacht vanmiddag dat in ieder geval heel veel ervaring uitgewisseld wordt van de afgelopen jaren. Het project Euregioschool, zoals we het noemden. Want tegelijkertijd zijn ook onze buren van Waalse zijde Nederlands gaan leren spreken. Aan Duitse zijde ook Nederlands en Frans. In ieder geval zijn er tal van projecten opgestart. En we zijn nu een paar jaar verder. Kijken hoe gaat het nu. Maar vooral ook pakt ondernemend Limburg ook zijn verantwoordelijkheid. En het nadenken over talen en vertalen en elkaar verstaan zijn onderwerpen die in dat verdrag van Maastricht een plek gekregen hebben. Dus u bevindt zich in een historische omgeving en ik hoop ook dat vandaag, als er weer wat getekend wordt, we laten veel graag hier tekenen in dit gebouw en in deze zaal, dat u zich ook van die historische lijn bewust bent. Dames en heren, internationalisering is van zeer groot belang voor onze provincie. Het coalitieakkoord van de huidige coalitie is de ambitie uitgesproken om Limburg als een krachtige en een gasvrije, internationaal gerichte regio met toekomst op de kaart te zetten. Een van de dingen die ik de afgelopen jaar als bestuurder heb gemerkt, dat het in het onderwijs, ook bij de overheid vallen duidelijkheid, maar het verrekt langzaam gaat. En dat we telkens argumenten zoeken om zich te verschuilen achter allerlei regelgeving. Dat doen wij ook als overheid. Dat mag niet gebeuren. Als je naar deze conferentie kijkt, ik denk dat het belangrijk is dat we ook gezien het aantal deelnemers en zo, wie er allemaal deelnemen, dat je met elkaar allemaal in dezelfde richting, in dezelfde koers uitzet. Ik hoop dat dat bereikt wordt vandaag, dat we met elkaar allemaal zeggen, nou, dit is de koers die we gaan varen om het talenonderwijs, het buurtalenonderwijs in deze regio te verbeteren of te versterken. Hè? Want er zijn al een heel aantal mooie initiatieven. Maar er moeten nog wel 2 dingen gebeuren, vind ik zelf, als ik zo hier vanmiddag rondloop. Er moet een duidelijke focus komen. Welke top 5 acties gaan we nu eigenlijk nemen? Hè? Wat zijn nu de belangrijkste 5 acties? En wat gaan we nu echt doen? Want het is echt belangrijk dat we niet blijven praten alleen maar dat er ook echt acties gebeuren. Ik hoop in ieder geval een verdere bevestiging van de noodzaak om met meerdere talen met kinderen al te beginnen. Maar ook te kijken naar de mate waarin volwassenen meer talen moeten gaan spreken. Omdat we absoluut ontwikkeling zien dat in deze regio euregionale zaken doen, culturele activiteiten doen enzovoorts alleen maar toe zal nemen. En daarvoor moeten we met elkaar zorgen dat onze mensen zich begrijpen en de cultuur begrijpen van de andere landen. Maar als wij leerlingen naar Luik of naar Aken willen sturen en we willen ze een reiskostenvergoeding geven, dan mag dat van Europa niet. En wat is er nog beter voor een Euregio als onze leerlingen in het andere taalgebied een deel van hun opleiding doen? Ik weet zeker dat we goed bezig zijn. Maar we moeten het nou echt uitrollen en verinnerlijken. Schoolbesturen lopen daarin voorop. Docenten zijn onze pionnen die het waarmaken. De mensen die altijd het werk doen wat wij zo belangrijk vinden. Ik wens jullie daar heel veel succes bij. Ik zal het ondersteunen. En ik vind dat we over een jaar of 2 eens weer samen zouden moeten komen om de balans op te maken. Waar staan we dan? En welke scholen zijn achterop aan het raken in Limburg omdat ze dit niet begrepen? Wat het mij heeft opgebracht is in ieder geval omdenken, anders denken. Dus ik zie heel veel mogelijkheden in de persoonlijke ontwikkeling van mensen. Dat ze door talen, dus talen is een instrument, dat de wereld open gaat voor hen, dat grenzen verdwijnen. Dat ze dus in die open wereld contacten kunnen leggen en dat ze hun eigen leven kunnen verrijken. Nou, de diverse gespreksrondes waar dan toch ook verschillende beelden naar voren komen. Met mensen die op allerlei gebieden bezig zijn met die anderstaligheid. Een vreemde taal verrijkt enorm je leven. Het is een stuk verrijking voor jezelf. En dat moet je gewoon doen. Dat is niet ingewikkeld. En je moet het durven. En je moet een taal onderhouden. Dat is ook wel belangrijk. Ook besef dat we heel praktische zaken moeten aanpakken. Geen nieuwe structuren.
praktijk uitwerken, koppelen aan bestaande dingen, zoals bijvoorbeeld een LED-organisatie waar een piepenlijn in zit, waar we mensen proberen met elkaar concrete projecten te doen en aan de slag, vooral snel aan de slag. Houden van talenten hier is heel erg verschillend met hoe dat je eigenlijk in Amsterdam denkt. Want in Amsterdam daar denk je, laten we de talenten de wereld insturen. En wat we bij deze conferentie hebben gezien, is dat we eigenlijk hier in Zuid-Limburg moeten zeggen, laten we ervoor zorgen dat de talenten hier blijven. Zodat ook de werkgelegenheid toeneemt, zodat de sociale infrastructuur van Zuid-Limburg bewaard blijft. En dat vind ik een heel erg opvallend verschil. Dat heb ik gezien. Ja, als je ziet wat er allemaal gebeuren gaat en hoe mensen er met pensioen gaat en hoe iedereen klaagt over de arbeidsmarktkrapte en de werkloosheid, dan denk ik dat je heel schaars moet omgaan met de mensen die nu nog onderwijs volgen. En dat je misschien niet alleen naar Limburg moet kijken, maar ook naar Duitsland en naar België, waar dan een andere taal heerst, maar waar misschien wel werkgelegenheid is. Ik liever dat mijn kinderen daar gaan werken als in Amsterdam of in Groningen, want dan zie ik ze niet meer.